Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel van het Omroep Friesland Café. Het is een man die ik al heel lang ken. Ik word vroeger skippelijk, maar een goed gesprek vind ik nooit in de wijs in. Hij hoort van punkmuziek, rockmuziek. We kennen hem onder oren als straweltebaas, manager. Ik zoek bijna sinds er voorheen, maar hij is weer actief als nooit tevoren. Maar hij wie ik supportersbegeleider bij de Go Ahead Eagles. Of het vastzetter van de Friesland Pop. Jongerenwerker, kwartling, boetenpost. Maar ik wie annex bij Kink FM. En zak ik nog wel even een tijdje terug in. Klaas Land. Mooi is de best, welkom. Maar goeie wel. Jongen. Want u had toch al een cv? Je had er net al jouwen, hè? Ja, had ik nog een keer vergeten, maar dit is dit weer de top 10 ongeveer. Ja. Het is als er een letter uit denk ik van, nou, ik ga een mooi programma aan. Maar dat maakt het alleen maar leuker. Dus poel best. Dus ja, we zetten wel wat terug, hè? Dus, ik ga u nog van het mooie verhaal natuurlijk, maar directe onderleiding is het benefietconcert wat georganiseerd wordt voor Ernst Langhout en Jan Switters. Het verhaal, als je het mist, haar kind net, de Boerenpleerts en het Hoes de Nijst is opfikt. Tiet Verlindel werd trouwens van deze toch wel, grutte naam uit de Friese muziek zien. De verzekering werkt het mij, maar er komt nog een prodieel te kwart om alles weer op te bouwen. En er komt een Stravelte-concert, reunie met de orenbands nog. En de kost het net lid om die daarmee te bemoeien, denk ik wel. ja, maar vooral omdat we met Jan en met Ernst, van die man, die ken wel zo verschrikkelijk lang. En toen ben we daar in 89 of 1990 ben we met hun al naar Litouwen geweest. En er was toch Oost-Duitsland, Polen, Wit-Rusland, op naar Litouwen. En Claire, dat is wat we daar wel naar beleefd hebben. En wat qua concerten die en haar, ja, doe bloest echt vreugde voor het leven daar. Of ben we daaruit kwam. En letterlijk Stravelte hebben we in een studio en op de boerkerijen van Ernst en Jan hebben we de mem van Doutzen hebben we opgenomen. En de Hedder en de Wetterhoen hebben we erop opgenomen. Dus die connectie er altijd best. En we gaan zijn van ja jongens, wat hier gebeurt is echt verschrikkelijk. Dit is de handen in één en je moet wat onderwaan. Ja, want het is een absolute nachtmerrie. Hè? Wat je sowieso als persoon al komen. Ja, op het moment ik van dat er doe kerst die boerkerijen zo goed, dan komt ze onrieden hoe die lange reed. En dan in plaats van dat die prachtige mooie oude boerkerijen er en dan opdoemt achter die bjem bij. En dan in één keer is er een taal en dan is alleen maar jiske. En dan is morgen. En dan is alleen maar zwarte rotzooi. En stinkt verschrikkelijk. En dan denk je van, nou, wat een slechte film, joh. En dan hier Jan, die hier zijn wenhoes achter de boerkerijen, maar door die huilen win. Die jongens, ik alles kwijtrekken. Dus, en de boerkerijen van Ernst, de appartementen die erin zitten. Dan had Jan zijn wenhoes voort. Jan zijn bussen al je voort. En de studio, en de opslagruimte, en alles wat erin zit. Ja, het is alle hudde skieven van al 40 jaar wat om muziek opgenomen. Alle flexidiscs, alle cd's, alle geluidsbanden, alle effort. Nou, en dan denk je van, je moet wat gebeuren. Nou, en er waren al initiatieven. Nou, en er ben mijn twee man hebben zijn van, met Tom Bernhard. En ik zei, nou ja, wie ging je dik inhangen? En dat is wat we die hebben. En daar komt dan een pracht van een weekend, benefiet weekend komt er aan, met al je bands. En er ben Hugh Keppel GoFundMe acties er ben al orenacties er geweest. En we hopen je uiteindelijk een dikke bak zin met te krijgen. Zodat de man verzekering dekt een Hugh Keppel, maar ik een Hugh Keppel net. En daar doe het van.
We mopperen wel eens wat op maatschappijtje. Het wijgevoel is er net meer. Iedereen is voor zichzelf bezig. Ja. Is dit dan wel zo'n jachtpuntje? Of mopperen je soms wel eens te volle? Ja, Dat dit dan nog weer in? Weet je wat het is? Ja, wie mij graag een Emily. Hè? En nog hier schrik om mijn cv. Hè? Ik ben op huurkappel plakken, ga ik wennen. Ik in het buitenland ga ik wennen. En als je dan ziet hoe goed als je jaren hebt. Het is eigenlijk een van de betere plakken in de wereld om te wijnen. Ja, en dan denk ik, nou jongen, je mopper maar één voor. Het gaat al heel lekker bij me langs. En ik doch wel de dingen van die ik mijn oren meestal waan wil. Ja, en dat ben dan al je lichtpuntjes, denk ik. Dus, ja, want bij het organiseren van zo'n concert drukt op een aantal knoppen en krijgt dan voort reactie van mensen. Van, we doen mij. Ja, zo. En dat is, degene werken maar Doch en maar Bernard. En nu zit in de band Skeffer. En Tom van der Werf, dat is een promotor die nou op dit moment ik van de Urban Dance Squad. En Ton zien liefst mijn meest niet herkennen is enorm. Bernard en ik, daar hoef ik maar op een paar knoppen te drukken. En het kost relatief heel weinig moeite voor iets heel groots. En dat, zag je wel ondertussen. Dus, het is wel mooi dat het kind en dat het nog steeds slaggert. Ja, en wat zei ze, hebben we toch het in het balwerk. En het balwerk pets, alle faciliteiten binnen, alles wordt gratis onbeheer. Dus dat is 100 punten voor hun. En dan Maestrawelt, het extra concert in Neushoorn. Wietse zei ik, Klaas krijgt alles van u. En het is. Wietse Meetsma, de programmeur van Neushoorn. Ja, en dat is. Dan denk ik van, maar alles wat we doen, alles gaan naar Jan en Ernst. En dat is iedereen die gaat er in mij. En sommige mensen net, die binnen, maar ik wil graag op een gastlist. Ja, dat ken wel jongen, ik op een gastlist, maar krijgen ze iedereen. €20 betalen. Ja, maar de vrouwen kent toch wel mij. Jawel, ken wel mij. €20 betalen. Alles gaat naar Jan en Ernst. Ja, maar dan komen we net. Jongen, het is van iets zien en oren. Maar het besef van dat je alles kwijt bent. En ik had heel veel contact met Jan en Ernst. Ja, en dan kom ik in die tierlijke wending met Sjerk en Ernst die zitten. Ja, is Ernst zijn broer. Ernst zijn broer, ja. En dus die jongens die matten strak in woord boezen, dat ze gewoon een onderbroek een keepje krijgen. Of dat Ernst weer een mooi gitaarkeepje kent. Of een printer, of gewoon weer een lekkere fles whisky. Maar dat had die man wel verzinnen. Ja, dus kom dan net zeuren van backstage en op een gastlist. En maar ik jij bij de crew. Oh, yes, bij de crew. Ja, Emily doen we altijd nog. Emily doen we altijd. En dat is wel, even op die vraag waarom te komen, van, is dit een lichtpunt? Ja, absoluut lichtpunt. Iedereen werkt mee. Dus goede zaak. Zie dat er al jong in, dat organiseren? Ja. Mouwen op stroepen en we gaan ervoor? Ja, mouwen op stroepen en we gaan ervoor. En het is, wat wel heel op mij werken hebben we van dat eigenlijk als jonkje had ik hier ziek en oud op school leren. Dus ik wie al snel annex met de grote wereld wat hier gebeurt. Wat voor school wie dat? De bakkerij en horecavakschool aan de Prinsessenweg nummer 2. Postcode hier maar toen net als die ik nog vertellen kan. Maar het is wel. Dat is heel old school, hè? Ja, het is heel old school. Ja, maar het is wel. Moest bakker worden, kok? Kok. Ik haal het Binkik West. En het is prachtig mooie bedrijven had ik ontwerp West. En het is. Maar ja, bijvoorbeeld. Daar leest op het moment van dat je in Ljouwert komt, just al naar je oren denk aan. Dat is bijvoorbeeld Hippo. Nou, we gingen geen Hippo in Harkema. Dus daar ging een clubhuis. En in Hippo, daar gebeuren toch dingen van dit oors weer naar oors. En dat had ik altijd heel nieuwsgierig van. Dus het is. En tot op een dag van, joh, ja, het is altijd. Ik ga ooit eens een keer in een punkbandje zitten. En Spoiled Sperm, nog steeds de mooiste naam ooit betocht door Henkie Dam. En daar wien ik altijd onder rood en vlagen oorlog heen. Gang naar een heel veel concerten daar. Ik woon naar Londen, toch? Ik woon naar Londen, maar dan gang ik voor de voetbal in. Dus dan, wie pakt alles om wat we aankomen. En
Zo wie werken hut, dus we hier over het boes en dan vliegen we overal heen. Ja. En dat weer wel heel een schierlijke tieren. Hoe kan het trouwens bij die ben? We zitten net in de eerste bezetting, toch? Nee. Zo, de eerste bezetting, toen ik als kok nog aan werkte, dus eigenlijk hier ik eigenlijk totaal geen tijd om maar die band op stap te gaan. Altijd weekends werken, altijd Jannes werken. Maar toen had ik net de intentie om erbij te komen. Maar op een gegeven moment gingen we 2 man uit en ik kende de jongens vanzelf wel. Ik zei, jongen ken ik net, maar het leek me wel leuk om zanger te worden. Nou, dat hadden we toen die en voordat je weet dan Wobbe van Seijen, maar zijn punk live in Brouwershoek. Stien we daarop en het is, dan gaat het al je hurt. Ja, eind jaren 70 gaan we het oer. Tenminste, Ja. ik zeg de oprichtingsdapen rond 1970. Ja. Oorleding wie, maar ik weet niet dat het bedij wie, maar in ieder geval bij de eerste bezetting. Een optreden van de Sex Pistols op televisie. Ja, dat wie eigenlijk het eerste moment van dat ik in de punk interesseerd rekken. Want dat wie toen speelden ze in de Tros Disco Circus tent. Dat weer de eerste keer de Sex Pistols op televisie in Nederland kwam. We hier er vanzelf wel, of ik in ieder geval een keppel lezen en ik hier een heel keppel denk hier al. Maar ja, dan had je wel iets van, het paste wel heel goed bij mij wat ik toen wie. En Claire werd de man toen verstaan. Dus dat ging alleen flink op. Zeg je als een punker? In het begin net, want mijn werkjouwer die hier er wel een beetje probleem mee. En toen koest als kok, maar dat ik al vrij snel van me afscoot. Ja. Zo van het, ik ga net mijn oorsvader man dat ik ben. En dat had het, ik ben een echte punker, behalve wat ik zei, een paar dikke ring door de neus, wie het voor mij al, want daar houd ik dan wel rekening mee. Maar voor de rest, iedereen die ken me van die tijd, ik als Klaas Punk. Dus het is, geweldige tijd. Dus heel onbevang, vlijgstoerl en alle je concerten. Dus dat wie, En daar komst ik mijn heel kapel muziek smaken in onrekking. Ik oren. Dus het is, ik denk dat daar zo'n beetje de basis belang had van het organiseren. En letter als op het moment dat ik als jongere werker. Nee, als kok dat woe op een gegeven moment niet meer. Waarom net? Zoals Beppe zei, du hast reumatiek. Dus ik hier wat les van reumatiek. En kleed lang steen dat woon niet meer. Toen had ik nog wel een hele tijd op een coaster varen west. Dus dan varen we van Frankrijk naar Engeland, van Engeland naar Schotland. En dan moest ik zo'n dagen werken. Maar dat hinderde niks, want het was maar 4 werkers thuis. Dus dat prachtige tiert. Dus maar op een gegeven moment, ik denk, dit is leven ik net. En toen ben ik weer, toen die ik vrijwilligerswerk in Clubhoes Harkema. En toen zei ik van ik toen toch wat oors dwaan, maar dan liet ik me omscholen tot jongerenwerker. En dat had ik dienen. Naar Hengelo. En toen kreeg ik ondertussen een baan in jongerenwerk. Kwarteling Boetenpost, een vorminginstituut. Ik had nog voor de klasse staan. Die had ik nog op het cv. Wat doe dus? Ik doe muziekles. Algemene vorming, wie dat zoiets. En ik wie altijd met hun ont. Hoe heette dat ik alweer? Anyways. Dus daar heb ik 40-urige baan. 20 uur in een vorminginstituut, 20 uur in kwarteling. En ik ging 2 dagen in de week naar Squallen. Dus ik ga echt 3 hier menus en teasers naar Squallen naar Hengelo. En dan kwam ik weer waarom. Teasde Jannes dan foto en werk tot aan mij sneden Jan. Dus, een geweldige tier. En daar hebben we eerst met jongerenwerk Kaspelen nu de eerste festivals georganiseerd. In, dat ben ik de naam van het festival even kwijt, want ik hou er al een paar dingen ook ondertussen. Dus, maar ja, goed. Ja. Dus daar het eerste festival. Maar Highway Childs, die metal bandje en Brimstone Butterfly hier uit. Dus die muziek al hier. En daar deed ik de programmering van. Nergens verstand van, maar ik denk, door wat. Dus, en dat drank gehoord. Dus zo is het al hier begonnen. Een mooi muzikaal verhaal. We draaien muziek. We iepen hem met Klinkhamer. Mm-hmm. Dat is eigenlijk als het op... in de tijd zegt eigenlijk van letter. Ja. Maar wel een ontzettend toffe band, mag ik zeggen. Ja, een van de... En dat is best wel een beetje jammer. Een van de meest onderschatte bands in Friesland, ik wil. Maar ja, dat kwam ik van... in de rest van Nederland rond als een speer.
En muzikaal zong echt van op een huchte. Dan denk ik van, nou, dat zie je net zo vaak. Omdat ik al die topmuzikant is hier. Een Sietse van Essen. Nou, die had ik een cv van hier tot... en Sjoerd Planting daar. Nou, dan had het mensen die kennen wel wat. En daarvoor zie je het mijn broerke Fappen erin. En later is het geweldige band worden. En een 2 jaar met de corona. Toen is er nog een verzameld cd uitgebracht. En met prachtig artwork, ik ben van Wietse Sterk. En en op het moment dat hij uitkwam, toen brustte hel los met de carnaval in het zuiden van het land. Dus alles wat we leuk uitdachten hier, onpromotie, ondenkjes, ja, dat ben net een tak kwam. En nu kende ik net weer, we hebben het moment houden, maar deze cd, met dit nummer, nou, dit is een van de hoogtepuntjes die ik ken. Van Klinkhamer naar Crown Chords, het nummer Sammy Skives. Sammy Skives. Ja. What's the story? What's the story, Morning Glory. Dus Je zit wel een bijzonder verhaal achter, hè? Ja, dit is heel leuk. Dit is heel leuk. Ik ben echt West Ham United supporter. En, Waarom eigenlijk? Hoe best daarbij kwam? Via de Cockney Rejects. Een hele bekende oi punkband. Maar dat wie een West Ham jongens? Dat wie een West Ham jongens. Dus mijn eerste voetbalwedstrijden, ik toen in Engeland wennen. In Londen ging ik altijd naar West Ham United. Tot de partij van Joert ging ik naar West Ham United. En de zanger van deze band, Trevor is een echte Tottenham fan. Nou, het is normaal van het is Cambuur Heerenveen. Maar Trevor, die hartstikke sympathieke jongen, als men Sjors denkt van, wat doen we? Maar Trevor had verkering in Ljouwert. Hoe komt zo'n jongen in Ljouwert te lonen? Ja, dat verhaal dat zit je echt besparen. En werd hij verkering had, Maaike Andrews, die had ik al die prachtige mooie foto's. Ik van Strawel te maken. Ja, en Claire samen mij onderklets met Maaike, Trevor. En echt, omdat mijn historie, ik leid in een punk en in een oi. En dit is een van de bands die gaat op dit moment zo hut in dat genre. Ze vleenden de hele wereld door. Maar Trevor, die even zien, Utrecht, Cambuur, dan is hij er. En dan gaat Trevor en ik, een echte West Ham man en een echte Tottenham man, gaan naar Cambuur daar. Maar hij weet ondertussen alles van de Meeside, alles van Noord. Het is geweldig. En dit noem ik door Sammy Skives. En dat is Sammy Skives, een van de brugste hooligans van. Hij is nu ondertussen in 64, ik doe het rustig om, maar Sammy Skives is de man bij Tottenham. En die kennen heel goed zelfs. About Spirit 69, they never got a boot on the show song. Heard about your Hawkins, but them are lies. The king of the skins is Sammy Skies. He's down the North Bank and he's on the shade. He's stuck a mighty boot past your raid. He'll take you round and he ain't nice. Ever had the name Sammy Skies. Hey, I will. Sammy, did you give him hell to tell? Can you hear the ship still sing? He wins. Sammy Skives en Crown Chords. Die op het listje van mijn gast verhuurd, Klaas Land. Manager van Strawel. We had nog volle meer, maar dat hebben we super wel even mij kregen. We hier tegen over deze band. Echt een punkband. Ja. Sommige dingen verloor je nooit, hè? Nee. En dit is zo authentiek. En dan ben we ondertussen 40 jaar verder. En dit klinkt als splinternieuwe band. Zak. Poeh. Echt, ja. Is punk iets van deze tijd of is het vooral de herinnering van de 50ers inmiddels? Nee. Wat idee hast daarbij? Ik leesde een week of 3 of 4 lien een stuk van dat de punker hield alweer is. En dan zocht ik bandjes en dat had eigenlijk maar de punk van toen eigenlijk net zoveel te maken, maar qua muziek wel. Van dat eigenlijk dat het één op één een beetje gekopieerd wordt. En dat vind ik wel heel nieuwsgierig, want haast al wel een hele generatie van dit dat oppikt, maar het ben uiteindelijk al je band die het net mij maken had van hoe ze in zo'n die jaar moeder mij Margaret Thatcher
al die mij maken ha. En dat het echt, best wel, de begin jaren 80 weer net fijn. Hele heuge werkloosheid en neem maar op. Ja, en dat is er nog net, zit er misschien wel weer rond te komen, maar ik vind wel dat de punk op dit moment, maar dat haast altijd gewoon, haast altijd golf en gewoon, ja, nou haast weer echt zo'n de Offspring en Green Day wie en ik zo'n mooie punk golf. Hè? En dat, nou haast toch wel weer een nieuwe golf met nieuwe bandjes die ik heel interessant op Lowlands stond te doen. En qua muziek denk ik het is oké, maar de instelling dat het zo een beetje worden. Ja, dat is weer. Maar ja, goed, die typische omstandigheden van die jaren 70, 80, dat is nog wel verloren natuurlijk. Hè? Ja, gelukkig wel. Ja. Ja, gelukkig wel. Dus de eerste werd, de punkers nou net eens wijze kennen dat die hele corona-golf en al dat wappiegedoog en neem maar op. Maar qua muziek, ja, dat evolueert altijd wel weer terug. Hè? En dat, volgt het nog? Of eens je toevallig zat toch zien hoor, omdat Nee. Ik volg je het wel. Maar op het moment, toen bij Veronica en Kink en Wemmel werk weer, toen zie ik er echt middenin. En toen wist ik alles. En toen hoorde ik het goed bij. En steeds maar tot een jaar of 4, 6 toen ik eigenlijk stoppen bij mij organiseren van al die dingen. Ja, toen werd het wel wat minder. Toen denk ik van, misschien mag ik een groentetuintje beginnen. Of, ja, maar die denk maar dat doe je nou ik. En dat is... Nee, ik zit er net meer zo diep in als toen. Maar het is Spotify listen. Ja, ik klap wat aan en dan jerk ik het wel. En vind ik het mooi, dan pik ik het eruit. En dan ging ik verder denken van... dit zijn de meest waanzinnige Japanse punkbandjes. Dat was net weten. Dus het is... en hartstikke goed, ik. Dus dat maakt het nog wel steeds nieuwsgierig. Ja, nou, hoe die Japanners verbazen me nergens meer om. Maar die maken op dit moment de beste whiskies. Dus, ja, maar... en misschien maken ze zeg maar de beste punkmuziek. Ja, maar als ze ergens goed in binnen is kopiëren van dingen. En dat... Ik ben een paar keer in Japan West. En als dat tot Tokio herinnert, dan denk ik... Hoe verzinnen ze? Door die CEO heen. Door die CEO heen. En vreugd hun wat in het Engels. Dan weet ze net wat ze toe ha. Maar ze zongen het wel in het Engels. En dat is, een laag is die bij de piemel uit de broek bij. Denkt van, nou ja, klaar. Nou zitten we niet weer in Japan. Dus... Nou, hoe periodes sprutsen. Hier is de kijk hoe de punk van de 70 jaren 80. Ja. Natuurlijk kwam dat uit Engeland bij. Alhoewel in Amerika ook wel een redelijke punk scene weer. Met de Dead Kennedys en dat soort bands. Maar ik had toch het idee dat de punk wel heel erg vers zit in Engeland. En Margaret Thatcher... Ja. En de vrede tiende. Punk nou is een oording worden. Kink en Wem. Ja. Bist eigenlijk bij de hele opstart van het station West. Ja. Echt een alternatief station. Ja. Het is er weer. Ja. Is het Kink en Wem van nou... Lijkt een beetje de punk toch weer wat oors als de Kink en Wem die er doen wie? Nee. Kink en Wem toen dat we echt het... dan zit in de beginfase. En pionieren. Echt pionieren. Maar wat Kink en Wem nou van mij... Ik had elke dag jongen. Dus ik lekker in de auto, ik kerst op DAP, kerst het jaren. Die attitude die is nog steeds precies hetzelfde. En dat maakt het... en ben heel spannende tijden, want zoals je misschien wel wist... we zitten nu in een fase van dat de nieuwe etenfrequenties worden veild. Het gaat om groot geld. Het gaat om heel groot geld. Miljoenen. En als het wist, toen we dan in... 94, toen hier met het budget dat ik water ook aan moest, of ik moest naar Lowlands, ja, dan hier we budget misschien €1000. Hoe wist het te lonen kwam eigenlijk? Ja, dan een heel lang verhaal. Maar dat weer, ik wende toen in Arnhem en daar hingen ze Kink en Wem op een kabel. En toen werd Kink en Wem er aangehoord. En daar wie ik het net mee eens. En toen werd een soort lokale-achtige... Nee, zo Kink en Wem die hier gewoon... overal zit Kink en Wem op een kabel. Hè. In Friesland zit ik op een kabel. In Greens zit het op een kabel. Het zit eigenlijk, haast in heel Nederland zit het gewoon ouderwets op een kabel. En alleen dat toen hier in de programmaraden, die mochten individueel beslissen wat ze er willen net maar doen. En toen wouden ze Kink en Wem eragen. Is hier in Friesland zo'n ding gebeuren. En in Greens... Maar toen had ik daar... Hier is wat nieuws over hier in Friesland. Dat is mooi, hè, Siri, hè? ja, wie had ze willen apparaten klaar, die beginnen gewoon te praten. Ja, verdorie. Siri, hou je stil. ik denk wel dat die dat in hier een zondag zien, die vertelt hier. Ja. Daar steekt, nou jong, neem nog maar in, maar dit komt niet weer goed met je. Nee, en ik meen al dat ik hem uitzet hier. Maar ja. dan toch zei de Siri van... Nee, techniek.
Maar toen ben ik daar in Arnhem had ik wat mensen gemobiliseerd. Want ik wierde toen hoe weet ik wel, Willem 1, daar begeleid ik al die programmeur. Maar Koen zelf mensen. En van daaruit ben we bezig gegaan om mijn huurkappel, om mensen, wie met handtekeningen in actie beginnen, we gaan concerten die. En uiteindelijk had die programmaraad zei, ja, kinken we eens een blijvertje. En zo ben ik naar toen mijn ondersteuning, toen ben ik gewoon in hem tagang. In het oude Veronica gebouw had ik de directeur opzocht. En wat maar doe je? Nou, ik zei zo. Ja, echt, ik kwam er eerst in 10. Dus, Klaas Peunk van de Harkema. Ja, maar zo ging het wel. Ja. En toen zei ik er wat die en foto en koffie. En toen zat ben ik erin rollen. En toen zei ik me wel van wat we dienen. En ja, en dan zocht ik word pionieren daar. En mijn huurliedsteam. En ik nam al heel snel, zei van, kerst dit naar de waan. Kerst dat naar de waan. Dat had ik al hier ongepakt. En in no time zie ik er middenin. Ja. En voor de radio. En heel Nederland ben ik heen geweest. Ik ben in Rotterdam heb ik voor de gemeenteraadsprutsen van Kinkerwemmer blijven. Zwijndrecht, in Greens, in Drenthe. En overal. Dus ja, hier in Leeuwen ik. Komt er nog wel eens bij Kinkerwem? Ja, wanneer ben ik er nog de laatste keer geweest? 7 per maand. En het is, ja... En nog steeds contact en met Jan Hogenstein. En nou zijn de jongens die daar nog wel hier de techniek doen. Die binnen straks. Ik ben een beetje belutsen bij Strawelte. Dus dat, ja, maar net klein. Het Lietse wereldje. Het Lietse wereldje, ja, geweldig. De naam valt al even, Strawelte. Best natuurlijk heel erg annex mee. Sterker, best ik echt bandlid west. Ja, onvoorstelbaar. Bassist. Ja. En, maar goed, dat is een verhaal dat we misschien naast eens even door. We beginnen eerst de muziek van datzelfde Strawelte te draaien. Want dat is echt wel een ontzettende rare lijn in je leven natuurlijk. Ja, ondertussen al, ja. Elke keer weer. Had Strawelte voor jou een productbudget of is Strawelte het resultaat van Klaas Landweest? Hoe maakt dat zien? Nee, dat vind ik een hele nieuwsgierige vraag, was nou zei. Want uiteindelijk is Strawelte, dat had... zo natuurlijk had dat zijn wijgang in alles. En vanaf het begin. En wie had echt met z'n allen dingen. En het is van op het moment van dat ik Strawelte weer vanuit Kwartling gewoon in een rammelbandje dit, nou ja, wel in het Fries die. En dan en dat vond ik heel keppel meestal leuk. Waar kwam ook dat idee eigenlijk? Dus Fappe die zei ik wil alleen maar in het Fries. Nou, de band heet eerst de Chicken Catchers. En de Chicken Catchers... Een hele gekke naam van woordpikken. Nee, jongens, nee, maar we hadden toen een enorm... Ik had dat niet, hè, voor 24 uur niet door. Ja, maar wat voor gedonder heen in Harken, maar toen op een gegeven moment van toen we al die piekenvangers werden oppakt. Wist dat nog? Van invallen. Ja, en toen kwam er een jongen of een man of papa bij voetbal. Ik zei van, jongen, de Chicken Catchers, jongen, dat is geen goede naam. Nee, dat maakt net meer. Nee. Maar net meer. Dus toen weer Strawelte. Dus, maar Fappe woont in het Friesk? Fappe woont in het Friesk, ja. En er ben ooit, dat is ook wel grappig, van een opname van Omroep Friesland. Toen wien ze bij de staal in Orrels en dan zocht Fappe als jonkje. En dan is er Sontje hier, denk ik. En Pieter Tjeerdsma die vreeg hem een vraag. En Fappe die begint Ries decembermaand jong, want dat woorde ik. Dus ja, mooi. Strawelte. En dat had alles te krijgen met mijn gast, wordt Klaas Land, manager van deze Rommerhof, de band die ze nou dan weer even de kop opsteekt, om het zo maar zo te drukken. Ja. Er moet meestal wel even een oorlering wezen. Nou ja, die is er in deze om weer bij elkaar te komen. Ja. Want zo'n telefoonrondje bij de man van Strawelte klaar is om ze te vregen van zijn benefiet. Dat is een kort en heftig rondje van we gaan weer. We hebben sinds 3 maanden een WhatsApp groep.
van Strawelte. Die hebben we nog nooit gehad. Dus, en die ga ik gewoon maken. Nou, wie voort iedereen weer kleden en dat doen we. Dus daar hoeven we dan seconde United in. Maar we wisten wel van, het die 4 wierling, dat is toegestreken haast om op bevrijdingsfestival te spelen. En nu hebben we wel zoiets van, omdat we gewoon elke 4 wier wat doggen. Nou ja, dan maken we dit hier wat aan. Ja, en dan komt die hele vervelende berichten van dat komt. Nou, dan denk ik, ja, dat is een aanleiding. Maar wie kan op zoveel festivals staan? En als soort van wat u al je vreegt, ja, daar zul je wel je niet zien. Want de nota had Strawelte altijd op een bruiloft west van IMI en Enno. Als bruiloftsorkestje. En die plannen hun datum van de bruiloft op het moment dat wie kon. Het wie net andersom. Zo van wie je trouwen ken je hem dan? Nee, die gooien alles om. We staan op een bevrijdingsfestival. Van, nou, hoeveel tours meesten weer er? Zo'n 8 tours meesten. Ja, en dan zongen we dit hier wel wat aan. En zo hebben we altijd een wol van of we door 1 keer in de 4 wier. Maar dat heel speciaal is. En dat, nou ja, dat is wat er nou gebeurt. Ja, het is wel bizar hoe dat zich dan weer ontzien. Ja, het is ook heel dubbel. Maar het mooie is ik wel weer van als just van over erin springen, hoeveel reacties over kregen, maar ik hoeveel zin nou we nog genereren kennen van Jan en Ernst. En dat is weer verdoren. En dat is, dus we kennen heel veel mensen webbliert meisje. En dat is ook wel ding van Strawelte, want van doe denkst wel eens naar van hoe rennen zulke dingen. Maar als dan just in jaren de eerste keer dat we stappen, dat wie een post, wie een zaal, die kregen we lang net vol. Maar die kregen hem nog vol. Maar dan hebben we wel met de eigenaar een afspraak gemaakt. Zei van stel van wie verkeep je heel uit, dan best toe binnen met bier en wie met de entree. En wat maken we dan maar? Wist wat? Dan maakten we een spandoek, wie het net op een broek een kwartier gratis bier. Dus Strawelte weer dingen. En toen kwam er nog een mededeling. En er kwam die hele grote banner, een kwartier gratis bier. Dus daar ging al eens winst. Jongens, lekker drinken. Klaas Land die verhoest naar Londen, daar hebben we eerst geen les van. Een kwartier gratis bier. Letters die we op boord trok. Maar in 1 jaar of 2 jaar gaf ik nog een keer een concertie die. De eerste 4 van de meesten die komen, die kregen een gratis single van Strawelte. Haas ik kregen. Op bevrijdingsfestival. Ja, dat was zo'n mooi verhaal. Daar konden we een mooi bedragje krijgen. Zei, wat doen we ermee? Ja, wat moeten we ermee, zeiden we dan. Nou, wist wat? We doen gewoon 400 t-shirts en die zitten we dan de loft in en had iedereen een t-shirts. Ja. En van dikke tammen meisjes van 8 keer XL, want en no way. En dat ben het ding dat en daarom viel dit zo goed, want nu kunnen we echt wat aan voor Jan en Ernst voor we echt wat Hubert bij Strawelte post. Dus we hoeven net waar voor te zijn. Ben de oren uitverkocht? Hoe kan dat? Ja, dat elke keer verwondert het me ik weer. En als nou ik zoals, en dat is wel heel leuk. Bijvoorbeeld in Neushoorn, daar hebben we Beeldstad. Dat is een super jonge band. En dan zoals Klaaikluiten en Woordpiek, die kennen schijnbaar heel goed binnenwandelen. Past ik heel goed op een poster. Maar als just hoe die jongens reageren op uurs. En dan, dat denk ik van ja, ondertussen zijn we wat grutter dan dat we zelf terug hadden. Zoiets. En dat, daar verbaas ik me elke keer weer over. Ja. En het waarom, ja, dat laat zich rieren, denk ik, hè? Ja, ik weet het net. Het is dus al je hoe kan. En het is elke keer weer things van hoe is het mogelijk. Ja. Dus, ja. Nou, er is van alles mogelijk. Zeker als bijvoorbeeld Jorgen was dienst met de muziek. En net alleen in Strawelte. Dat is bijvoorbeeld het hele Frieske Cash-project. Ja, heb ik nog. Ja. Hij moet de groen stand. Ja. Maar echt een gigantisch mooie selectie om Frieske prominenten dit mij die in gaan. Ja. Van Rinjes Gratema, neem ze wel mee maar op. Ja, en hier staat ik van dan, zoals Bals Drauma, weet je wel. En dat, dan denk ik van, wat ben ik blij dat die jongens erop staan. Want dat wie een dikke vette metalband. En dan ga je naar hun thuis en zeggen, oh jongen, ik vind hem geweldig. Maar, kom je comfortzone en het zou wel heel nuttig zijn dat je een akoestisch spelen kan. Eén akoestisch nummer, of 2, krijg wat je wil. En de man hier in Piekenvel van ja, wat maar weer maar jongen. Maar het resultaat is geweldig. En dat is juist nou een Bals Drauma, dat ze een huwelijk hebben van zulke noemers erin hebben.
En dat, ik weet niet of het mijn schuld is dat het Safir is, maar het denk ik wel van, het had in ieder geval een steentje bijdragen. En dat, Riens Graten maar erop, Bals Drauma erop, Kees Schreuter erop. Je er ik net meer. Hè? En dan het is, dus, Wordt het tijdsdocument, hè? ja, daarom. Hè? En het is, maar daar denk ik net bij stil op het moment van dat ik dat doe. Dus dat gaat ik al even zo huil, doorweven. En wie had dingen. En voor concerten in Friesland gratis toegankelijk, oerlijk sponsors bij plukt. Want dat is wel een beetje van, ik hoef het net voor de centen te doen. Hoe we horen het ik net voor de centen te doen. Maar wat hebben we willen. Ja. Dus, En dat dankzij Johnny Cash. Draait Johnny Cash nog wel eens? ik denk elke week wel 3 of 4 keer. Ja, dus dat is als LP, CD-collectie exhaust, dan is dat de CD is alleen nog wel, dat is wel een meter Johnny Cash, denk ik. Dus dat, ja. Is dit de Birds ertussen of net? De beurs in de Richters. Ja. Ja. Want dan gaan we wat van draaien. Ballad of Easy Rider. Ja. Poh, geweldig nummer. Waarom dit nummer? Dit nummer, dit had een meisje mij van 2 mensen van Kinkerwem die er net mee binnen. Dat is Arjen Grolleman. En die zou eens af van, dan ben ik door of zijn naam ben ik kwijt. Oh, wat stom nou. Nou hakt het iedere keer in de kop. Komen we nog op. Komen we nog op. Alfred Lagarde. Sorry Alfred. Hey, ja, ik heb hem nooit tetteren. Dus, maar dan, als we kleren wie een muis metal programma, dat weer een vrede Jannes om 12 woorden, dan gaan de computer om. Maar heel vaak draaien we nog even terug. En dan zie ik mijn Arjen. En dan weer Arjen vond dit een geweldig nummer. En ik koer het nummer net. Terwijl dat mijn eerste film weer de Easy Rider, die ik ooit in Drachten in de bioscoop zong had. En dus dit nummer had voor mij heel veel betekenis. Want op het moment van dat Arjen er weer, dan kwam Alfred soms dan nog wat 12 uur achterom. Dan praat hij 12 uur 's nachts. En dan zitten we daar tot 4 uur muziek te draaien. En zijn Alfred Lagarde, jongen, ongelooflijk. En Arie en ik, ongelooflijk. Wat die man net in de holle ging qua muziek. Dus wie voor mij al krijg zie ik in squallen te luisteren naar meest niet alles van muziek houden. Ja. En dit nummer hebben we heel vaak draait. En ik ken een oorlog als erom janken. All he wanted was to be free, and that's the way it turned out to be. Flow, river, flow, let your waters wash down, take me from this road to some other town. Flow, river, flow, past the shady tree. Go, river, go, go to the sea. Flow to the sea. Ballads of Easy Rider. Ja, had alles mee die film te krijgen. Jaren 70 denk ik, klaar is of net? Ja, de film is van 69 denk ik, maar ik heb hem jongen jongetje 73. Ja. Nou, dan zit dit nummer in van The Birds. Je hebt hem al even Klaas Landjoert, mijn gast. Dus hij zit hier een liedje bij sinds. Die film had een heel grote indruk op die makken. Ja, die film sowieso. Want vroeger boek mijn heid hier altijd dikke motors. Dus ik wil letterlijk een dikke motor. En dan gist naar een film met dikke motors. Ja, hele dikke motors. Heel dikke motors. En later had ik het geluk gewoon van dat ik een Harley Cape koor. Nou ja, en dan, maar het is ook het gevoel van Amerika, de vrijheid. Ik ben best wel vaak naar Amerika geweest. En dan gist daar terug en dan denk je van, oeren rijden in the middle of nowhere. Die muziek erop. En dan het gevoel van vrijheid was daar haast. En dat is echt van mij het ongekend. Dus het is, we beginnen van het Semmergeeuw, hè. Ken door ze. Maar. Hoe zit het naar zo'n land als Amerika? Maar ik bedoel, wij als boeddhistener, ik zit er nooit naar te zien. De conservatieve kant van het land is enorm. Er worden boeken verbinden. Ja. Dus een soort angstbeeld. Ja, du hast daar geen midden. Du bent of links of du bent rechts. Maar dan ook aan de behoorlijke extreme kant. En Wat merk je ervan als dat best?
Nou, het is wel heel grappig. De laatste keer dat ik weer week in Albuquerque, week bij een juweliermaker. En een juweliermaker die alle grote dingen van rockartiesten maakt. Dat ben van die dingen van, daar was dan eens een keer zien, want hier maakt die ring van Mötley Crüe. Dus ik wilde een ring bij haar. En we waren daar op een snee in Jan. En hier tiert zat. En we kwamen te praten, Nederland. En we kwamen te praten over asielbeleid. Ja, ik zei, kom ze hier. Ik zei, ze kregen een hoes. Ik zei, ze kregen een wasmachine. Ik zei, en ze kregen €1500. Ongelooflijk, zei hij, dat kent. Hij zei van, en die radical linkse mensen hier, die willen het ik al leren. Ik zei, dus doe best het ook? Ja, zei ik zei, best blij met Trump. Ja, hij zei, als je nou in haar zei, en die stelt me een ring uit de winkel bij. Hij maakt van mijn spullen afblijven. Trump zei, shit er maar ondersteboven, want dat is die spul net. Hij zei van, ik ben voor Trump, want ze maakt gewoon van mijn spullen afblijven. Dus ik snap dat heel goed. Zo van mijn en dijn. Links praat alles goed. En ik wil niet zeggen dat ik er ook ben, maar ik snap die Amerikanen met hun eigen wetten. En zo, ik snap het al heel goed. Het is, ja, het is een hele apart knettergek uiteindelijk. Ja, Knettergek. dat gevoel heb ik erbij. Ik bedoel, je nou links of rechts binnen, maar... Nee, het maakt er niks uit. Als het in Las Vegas komt, dan denk ik, oké, wat is hier al? Ja, maar komst op platteland, bij de meest eenvoudige... Ik ga nou wel naar die Indianenpauwau staan. Dat ben van feesten waar al die minderheden binnen er komen. En dan... er ben pauwous van 250 man, maar dan ben ik pauwous waar 800.000 man komen. En dan komen die Indianen en al die minderheidsgroepen komen uit heel Amerika bij. Maar praat mij hier en ze nou, waar komst wij? Amsterdam. Oh ja, leuk jongen, Amsterdam, Denemarken, hè? Nee, maar ze is in de buurt. Maar verder komen ze net. Ze ben heel bot, alle Amerikanen ben heel bedrukt op Amerika zelf. En wat er om hen heen gebeurt, dat... ja, China, daar hebben we problemen mee, maar... Als het mat, dan varen we die kant op en bombarderen we alles naar de sodemieter. We hebben helemaal gewoon plot, ja. Ja. En dat is denk van, ja, het is alleen maar die pressiemiddel, machtmiddel, zo. En dat is, ja, heel bijzonder lang. Nou, best daar als toerist. Ja. Dus de kist, nou ja, ik denk mooi, er wordt tussen troffietsen. Ja. Doe haast in Engeland wennen. Ja. Dat is er tussen. Ja. Of wie Londen doe al zo internationaal, dus... Zie je tussen de Britten of wie het een internationaal zeilschip doet te wennen? Nee, ik zie het echt tussen de Britten. Maar du zegt al Wolf van dat die verhoring die weer heel bot gaan. Maar dan haast Engeland en haast Londen, hè? Ja, ik ben in Shepherd's Bush. Nou, dat is Shepherd's Bush, dat weer toen nog relatief blank, mag ik het zo zeggen. Maar die verhoring die kwam daar al. En nou is het, als het nou weer in Shepherd's Bush bent. Ja, als dat komt, dan denk ik van oké, kerst het al net meer betalen. Huurlijk heb je Arabieren, het is gruwelijk. Die mensen die nemen huurlijk heb je rusten. Wat die al willen het hebben, ze keep je alles op. Dus alles wat nou on authentieke Londenaren, ja, dat wordt steeds meer naar de boetekant. Krijg je dat hier alles naar Lelystad gaat in Almere. Zo staan al van ja, het gaat al in een Luton, het gaat al in naar Sheerness, het gaat al hier naar de boetekant van, want het is nog meer de betaling. West Ham van het oude stadion is platgang als je wat daar nou opsteert on dure flats. Ja, en alles, nou dat West Ham daarbij is, dan zoals zo'n week werd een heel kapel levendigheid weer. En dus zoals al die pubs ben dicht, want de gewone man komt er niet meer. Al die eels snackbar, paling, snackbartjes, die binnen niet meer. Al dat spul is al je fort. Het is al je fabrieken ondertussen. Is West Ham nog West Ham? Nee, West Ham, nee. Maar die hele Premier League is inmiddels ook opgekocht. Ja. Speeltje voor de rijken. Ja. Het verbaast me nog wel, maar misschien ben ik al heel toeristen dat er het staat nog altijd stiefvol. Het is al je toeristen en het probleem is van vroeger, dat zie je hier in, dan gangst die jongens. Ik ga een adressenboekje met meestal werkt aan kaarten van haar. Nou, dan appte ik hun of bel ik hun. Ik zei van Andrew, has een kaartje. Ja, ken wel, 40 pond. En dan verzin ik er een tientje op.
Maar die man, die gaan nou bij de ingang staan. En die kennen die kaartjes kwijt voor 2 banken. Logisch. Dus het voetballen in Londen zelf, ja, dan was het echt een divisieleger of een divisieleger. En ik ben van Simmer naar Luton West. Dat is dan Luton Town. Dan en er weer een vriendschappelijke tussen Luton en West Ham. Dus, maar dan komen ze weer in de sfeer van hoe het voetbal in echt vroeger weer, weet je wel. En de charme, denk ik, was toen vervoerd, toch net? En de charme, vooral de charme. Ik denk van, maar ja, dat verdringt zich steeds meer. Dat verdringt zich steeds meer. Want ik Luton kreeg weer een nieuw stadion. Ja. Die tijd is er leven uit. Hoe had je dat ervaren trouwens? Goud. Ja, doe komst in de hemel. En mijn voetballen. En mijn werk. Ik zit in Hugh Hotel. Ik zit in Hilton Hotel. Wie kon werk ik daar een pracht van baan. Dus daar zit ik. Maar zie je stuk tussen de working class of net? Ja. Ja, vooral. Maar het is De punkers, daar. Ja, oh man. Ik had er nooit zo volle concerten als jongens toen. De vliegen overal heen. Ik zelfs in Londen zelf. Ik heb mijn auto meenemen. Dus een beetje verstaan, maar klaar. Dus dan gaan we naar de concerten toe. Ja. En ik ga, man, wat ga ik al jongen zien? UK Subsect, nog stuk front, alles, neem maar op. Maar ik de leuke ding, je ging ik naar Guns N' Roses staan op Wembley. Mijn Fate No More in het programma en Soundgarden. Ja, dat zijn die dingen, de Queen, alles, pakte het alles mee. Dus ik kan het een cent houden. Nou, het was wel herinneringen, toch? Die weer zo mooi. Ja. Dus het is, gouden tiert. Maar Londen is huurbord verloren. Ja. De bal met de meesten die is te haast. Wie dat een oor als die haast met de woordpikken bij wie spreken en de klaaiklutten? Is het echt een oorlog wereld? Het is of is het in de basis bij waar je toch wel weer hetzelfde? Nee. De Engelsen, het is echt Nederland. En ze was net vergeten van dat Britannia ruled the waves. Vroeger hingen ze 50% van de hele wereld. En er worden steeds lichter en steeds lichter en steeds lichter en steeds lichter. En nu hebben ze uiteindelijk Guernsey en Jersey en Australië werd de koningin al net iets meer op het jild drukt wordt. Maar alles wordt steeds minder. Maar ze hebben nog steeds die bravoure bij de hele wereld van hun. En dat is wel heel grappig. En ze denk ik nog steeds dat ze de beste binnen. Maar het accepteren van dat, ja, dat zit er nog net in. Nee, want ze hebben wel een probleem nou met de Brexit. Het valt al heel wat aan. Ja en nee. En toch is het terug, hè? Ja, maar ik... Had je nog een contacten daar? Ja, dat ik nog wel. Hè? Maar ze ervaren dat net als een probleem, want ze zijn weer vrij. Het enige probleem wat ze hebben, als ze op vakantie gaan, dan moeten ze bij de paspoorten komen ze in een riga tussen de Turken en de Armeniërs en de Amerikanen. En dat is even een dikke shit. Maar voor de rest, van mij joert ik nog wel een nek zit. Ik bedoel, als just van hoe het Engeland nog toch onder al die regelgeving van Brussel bijgegaan is. Zo van jongens, daar geven we net aan. Want we zijn een trots volk. En dat, hier wie dat maar. Ja. Hier wie dat maar. Ja. Dus het is, ja. En, Britannia. Rule Britannia. Zo is het waarom wel? Of? Nee, wat in het begin ik zei, we hadden je echt hartstikke goed. Hè? En op het moment van het vangnet hier in Nederland. Op het moment van dat de gasprijzen omhoog vliegen. Nou, de regering die loekt miljarden uit. Ik hoef het net, ik ben het net nodig. Maar ik heb meestal min wel nodig. En dat haast in Nederland net. Als er nou de gezondheidszorg, het is wel gratis. Maar doe ze 4 maanden wachten voordat het binnen tandarts de plak is. En al die dingen. En het is, het vangnet is enorm. En dat haast in Nederland net. Zoals wij waarom willen. Och ja, maar ik ken heel vaak bij waarom. Als ik net 3-4 keer per jaar in Engeland ging, dan ben ik ongelukkig. Maar daarna weer op naar de Harkema. Hij de bult, jongen. Want we beginnen even naar, ik ben een pure Harkietster, maar hoe maakt dat zin? Een band weer. The Rising Sun. Ja. Nee, het is een Grainsder-band en 2 Harkieten en 2 mannen van Krek over de Grains zien. Zo weer het verhaal, ja. Welke periode hebben we het? Dan hebben we het over wie ik een van mijn eerste concerten die ik ooit zong had. Dat 74, jongetje 74, 77. En het grappige is van die gitarist had letter wel les jong aan de gitarist van Spoiled Sperm. Dus maar dit zag ik in de jukebox. Dit is Creedence uit Harkema, Creedence Clearwater Revival uit Harkema. Let a prisoner down the hallway.
say goodbye like all the rest. And I heard him tell the world just before he reached myself that my guitar play a friend of my request. So won't you sing me back home for a song I used. Echt uit de oren dozen. Sing Me Back Home van The Rising Sun. En ja, een hele harkemaster band, om het zo maar zo te drukken. Maar als er op Google staat inderdaad, wordt het als een Granger band Del zetten. Maar je zit dus dwarpsgenoten in. Ja, je zit bij Harkieten in. En als googling is, dan komt u bij Poparchief Groningen of zal je ook. En ja, die ben een van de eerste die er een wordt opzet had. Dus, maar dit singeltje, je had jaren omzocht. En op een gegeven moment, ja, toen ik hem via Wouter Slotengraaf. En dan werd ik zo blij, maar ik denk, oh, nou, klaar. Dus ja, geweldig. Dit is een beetje de soundtrack van je jeugd, hè? Nee, ja en nee. Ik zie de Hubert in de Huddehoeken. Van Deep Purple, Uriah Heep en die kanten op. Dus het is... en toen hiek ik net vol tijd om mijn muziek aan te wijzen. Maar als ik bandjes zeg, bijvoorbeeld Lemming, dat is ook een van de banden, een van mijn allereerste concerten. En dat werd al over het Hudder. Dus het is... maar deze band, ja, dit is van mij wel, als zij het van, wat is nou een band die is nemen worst van 23, 24, 25, 26, ja, dan weer dit wel een van de bands die het altijd op mijn netvlies staan had. Dus ja, Strawel te vol al even, dat had ik een behoorlijke rol in die lippen spelen. Ja. Dat was een programmeren dien. Ja. En ik het organiseren van concerten, nou ja, ontel hou wel neer, maar wel aardig stuurt mij een oorleving van dit peteer een poster daar. En dan mag we toch even nog Rammstein. Ja. Ja. Ooit de Waterk spelen nog. Ja. Voordat het helemaal explodeerde. Ja. Maar dan wist de krijg nog wat jij erbij. Ja, dikke humor. Hoe kwamst u bij Rammstein? Nou ja, wat ze krijgen, dus ik al vertelde van wie hier dan een metalprogramma bij King FM. En er kwam een cd's uit. En maar hele foute muziek. Nou, dat was dus de eerste cd van Rammstein. En net in draaide het. Alleen wie draaide het wol. Johan Vosmeijer en ik. En dan hier mocht ik een plaatsje inbrengen. Nou, welke was draaien? Ja, ik zei, dit is zo fout, jongen. Dit is Rammstein. Nooit van Jet. Dus wie draaide Rammstein iedere keer? En toen hier is het internet, hoe raar het klinkt, dat weer toen wordt in opkomst. Maar door die informatie, hier staan we net van alle bands en van wat ze spelen, wol of net. En op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje, omdat ik een productie die van dat programma, van uit Duitsland, van wie iets regelen kon voor Rammstein, want ze wie een concert uitvallen over 2 weken, dat wie ergens in Frankfurt, weet ik volle. En daar zochten ze nog een plakje van, dat ze van de pers even wat waan konden. Maar ze kwam maar achter dat Melkweg hier geen plak, Paradiso hier geen plak, ze in Hielkeppel die hier geen plak. Nou, ik zei, ik zal zien wat ik van je doen kan. En ik dacht, Rammstein. Volslagen onbekend nog, hè? Ja, maar bij mij wel. Ja, bij mij wel. Ja. Dus, en omdat ik die jongen in Arnhem van het concertpodium begeleidde, ik zei, wie kan je verdorie? Ik zei, ik kan Rammstein krijgen. Ja. Wat kostte het? Ik zei, 0 cent. 0 cent, ja. Met een soort showcase. Het werd een showcase. En nou ja, prima, zei er. Dus ik die fan weer op bellen. Ik zei van, nou ja, Claire, ik wil Rammstein wil boeken. Nou ja, dat nog krijg ik net gefeliciteerd, want de beste eerst in Nederland. Maar dus, op een snee Janne, want hun concert in Duitsland weer uit. Seizoen zaterdag in die snee op hetzelfde plak, maar de tweede weer lang net uitverkocht. Dus snee midjes komt om een uur of 2, daar komt Rammstein om. Grote nightliner al, toen. En een hele grote bak met apparatuur erachter. Ik denk, god, jezus. Maar Willem 1, dat is een liedzaaltje. Dus moest mij de lift omhoog en er kan 200 man in. Dus die rode die stappen eruit. Wat maar weer. Ja, je maakt James Billy. Ik zei, ik ga regelen van dat er komt wat pers links er jongens, we doen hem skreun. Alles prima. Huwelijk geschikte lui. Super geschikte lui. En nou ja, kleed we alles naar boven dan, maar met die vuurshow, jongen, dat koe al in het, want dan weer heel Willem 1 de fik in gang.
Maar klaar, wol, en we hebben heel kwartier om promotie te doen. Maar er waren toen wel een 150 man. Ongeveer 100 Duitsers. En 50 Nederlanders. Maar dat weer wel, verdorie, de eerste keer dat Rammstein in Nederland stond. En ik wist net wat, ik denk, wat maakt maar die man? Maar alles had zich keurig regelen. En toen hadden we mij een jelly lettersteens in de Melkweg. En toen had KinkerWem, dankzij dat ik alles weer opnam. Ben geweldige mooie opnames van flink uren al wel illegaal uit het internet heen. Ja, en werden hier lettersteens op Lowlands en Waterrock. Maar het is, en mij die... Chano had een orenmanager, een orentourmanager, maar ik kan nog hier in contact houden met die beste man. Dus ik wil bij Waterrock zei van, voordat ze nou wel wisten van dat bier en alles dat we kleden, alleen ja, die kutlift daar naar boven daar. Dus dat weer de eerste keer Rammstein. Ja. Ik ga Rammstein. Wat een verhaal, joh. Ja, dus en de grap is van iedereen die denkt van ja, dit ken het. Maar ik zie je de poster hak. Maar en nu gaan we al in mobieltjes. En nu maak ze wel in foto's. Maar ik ga net één poster. Of ik ga net één foto van dat concert. Dus ik ben al jaren. Op het moment van het Rammstein weer komt in Nederland. Begin ik te twitteren met hashtag Rammstein Arnhem. Ik zie je ook met zagra foto's nog af van dat eerste concert. Krijg je dan nog wel een reactie van mensen die de West binnen? Ja. Ja. Maar had hier een camera bij hem? Nee, net hier een camera bij hem. Maar naar aanleiding van mijn berichtjes al, ja, ze vanuit Willem 1, ze laatst, dat wil een iedere 4, 6 lijn, ze een heel verhaal maken over van mensen die daar toen West binnen. En dat mensen gaan er over verbazen van dat in één keer Rammstein daar stier. Ja, dus en nu kost je 12 miljoen. En ik hier ze voor 15, ze hebben 2 kraten bier. Kun je het nog een keer weppen, Berry? Ja, ja, ik had zijn telefoonnummer wel, maar die werkt al lang niet meer. Dus ik denk dat ze me het schot had. Dus, een van de ongelooflijke volle mooie verhalen, die is natuurlijk vertellenkist. Daar was ik nog een hele tijd bij Go Ahead, de supporters begeleiden. Ja. Voor mij is daar nog wel wat contact met mij nog. Ja, elke week. Hoe alles. Dus dat, ja. De drukte om die hooligans heen is nog steeds hetzelfde. Zou het ooit eens een keer voortgaan of je hebt het er gewoon bij? Nee, het kan wel voortgaan. En dat is het verschil in Nederland en in Engeland. Ik ga je lezen, had ik mijn collega's van naar aanleiding van wat er al hier gebeurde bij de Cambuur supporters. Ze pakken de hele groep om. Doe maar achter de individuen om. Op het moment dat er in Engeland wat misgaat. Dan komt het eerst het zien hier het stadion net weer in. Doe meest net meer abroad. Dus doe meest net meer naar buitenlandse voetbal. Doe meest net meer in orenstadions komen. Doe krijgt €10.000 om de broek. Op het moment van dat iemand hier een bekerkop gooit, of pak ze er al in maar uit. Stuk voor stuk. Maar ze onpakken. Mag ze net een groep onpakken. In Engeland werkt het perfect. Ja, wist, er gaat wel eens wat mis, maar het staat totaal niet in verhouding van wat... plus dat het vooral in de stadions gebeurt nou. Hè? Maar daar begint dan. Hè? Van, doe mij ik net zeggen van oké, jongen, van doe best hooligan, doe was de grote jongen het hing je. Doe meest net in 4 kilometer in de buurt van het stadion komen. Pikken we die, ja, dan gist van €10.000 boete of poen, gist naar 24. It's all up to you. Dus het is... En de stadions, het is hartstikke goed wezen daar. Het is vriendelijk. Dat op het dij van Joert en het voetballen. Ik had wel meemaken dat early morning, de kick-off, om al woorden, hier begon dan een wedstrijd. West Ham Arsenal, dikke bende. De hindersvlagen, er was er alles in. En er stiert dan maar in kaartjes van waar mag wezen. Dat is er totaal niet meer. Alleen nog maar, trots even van wie pakken ze individueel al hierom. Let ze dat direct wel. Het is net een groep. Het ben... Hier ik, als nou die prutsers van Heerenveen wist hoor, maar dan denk ik, ze weten precies om die 15 man hier het. Pak ze aan. Probleem oplost. En knetter her oppakken. Maar ja, dat wie bij Nederland, wie ben wat soft en het moet ook praten worden. Ja, we horen van praten. Nou ja, zo krijgen we dit oorlijk heel mooi vol, maar dan komt ze staan zo'n hartst naar Eindhoven. Wordt het toch even vreemd, want het benefiet komt er aan. Ja. Steve uitverkocht. Zit ik er voort maar even bij. Nou, dan was je weer een PRI en dan zal er Griffel wel eens wat komen. Maar dat wordt ook twaan heel hier.
Twaanhelier. Ja. Want we worden wat ouder. Ja, dus die 4-4-cyclus wordt... Ja, dat wordt nooit waan. Dus dat drop ik je dan maar even. Dus dan wist het. En wat zult verder nog bedeien ha? Eigenlijk net zo roekelvol. Ik kan nog steeds wilde plan van... omdat ik nog weer in Harkema woon. Dan rent je alle bijnamen weer om van Harkema. Om een heel mooi boek uit te gaan van alle bijnamen van Harkema. Witte Henkie, Lanke Henkie Poep. Neem ze alleen maar op. Ben ik al meestal die binnen mee ondergang. Maar ik ga even een tiertje horen door de corona dat het al hier even flink minder weer. Ik kreeg nog letterlijk en figuurlijk weer wat lucht. Dus, en dan boekt even mijn onderslag. En voor de rest, ik ben je er mooi op borkerijen. En wie ben wat green aan het verbouwen. En wie ben de tier aan het invullen, zat ik het nog wel. Ja, maar het is een soort letterlijk een landgoed aan het worden daar. Het is een landgoed aan het worden, ja. Een fappen ben het aan een vakkant. Ja, dat is die broer. Ja, en ik woon op achterkant. En het is het hele terrein nou, dat is... Nou, Jacob nog. Nou, Jacob nog. Ja, nee, die blijft lekker in dragen. Maar het hele terrein, dat wordt nou flink ompakt. Je bent letterlijk aan een zongerreed. Ja, op een woensdag erop. Hoe oud was het ha? Ja, fappen, dus ik word wel grappig. Er zijn een paar monumenten in Achterkaspel. En Fappen die had een woordhoeske als monument. Dus daar mag je verder niks meer aan. Maar alles wat er omheen is, dat doen we wel. Dus het is alles in origineel, boven de weer ombrengen, originele staat. Wij in Londen, een Amerikaan, tegenbij bij wie spreken qua vakantie, zitten we gauw het boetelon, kinken en toch dat Harkema, dat woorden, hè, dat speelt het. Ja. Daar komt nooit weer los van, denk ik. Hè? Nee, daar komt ik net wel los van. Hè? Hing het bot onder streek? Nee, ik ken zij weer oors. Het is, dat maakt me niks uit. Hè? Maar op dit moment zat ik in deze fase van mijn leven. Is dit wel heel noffelijk? Ja, dus, maar waar weet hoe vertelde je het, wanneer ik hoe 4 weer in Ljouwert in een appartementje? Ik weet het net. Of ergens hoort op een verhaal. Ja. Ja, Spanje, denk ik. Zit er dik in. Mooi waar. Mooi waar, lange dagen. Kijk, maar een van de bandleden van Stravelte, ik heb even regelmatig een octopus, geweldige kroeg in Denia. Dus daar hebben we het best naar u zijn. Klaas Punk, had die bijna maar nog steeds of niet? Nee, het is altijd Klaas Hupkes West. Klaas Hupkes? Ja. Waarom? Mijn heid hier de bijnaam Hupkes. Ik had het nog wel eens over. Nee? nee, dat wie Willem Hupkes. Vroeger weer een dominee Hupkes. Dus hij kon wel aardig praten. Dus omdat ze goed praten konden, zijn ze maar dominee weer. En dus wie Willem Hupkes. Dus, en ik ben een zoon van Willem Hupkes. Ik in verband met die mooie bijnaam in Harkema. De Albert Zoekerkaai, de Willem Hupkes. Nemen ze al maar op. Dat is ook zin, want dat weer de vraag die ik er vers plakken wil. Komt zelf in dat boekje dan? Ik zou wel in dat boekje kennen, maar er ben volle meer. Ik ben wel een heel tijd uit Harkema Wijwest, hè? Dat was net vergeten. En ik moet er heel weer inkomen van hoe de lijn nou weer in. Want komen er nog naar je bijnaam bij? Of is dat... Elke keer weer. Ja? Ja, dat leeft nog steeds? Jaapie Burkert. Nou, dan denkst du Jaapie Burkert. Ja, maar Jaapie, de KFC is er net zo lang, maar Jaapie naar de KFC gaan wil altijd een burger. Maar hennenpootjes had. Nu had Jaapie de houthakker en nu had Jaapie Burkert. Iedereen weet wat Jaapie Burkert is. Dus die bijnaam, dat elke keer weer. Ja, dat is net iets van de oude generaties. Nee. En met name, zoals dat, wat ik kan me best even inlezen hier, van, dat zoals op huurkeppel plakken zoals Urk en Volendam en de hechte gemeenschappen van vroeger uit. Dat is juist een huurkeppel bijnaam. Ik omdat grote families wien, dus als in Harkema van de Veenstraat, dan had 12 zonen hast. Ja, en van waar bist er dan in? Maar er zijn volle meer Veenstra's. Ja, dan is het altijd, dan plakt de vannaam van een heiterbie. Ik zou dan bijvoorbeeld Klaas Willem werden. Dan wist u, het is Klaas van Willem Land. Dus en dat is juist een huwelijkkeppel. En dat is juist met name in Urk. Want ik ga in helemaal Loordhak, onwerkwest, neem maar eens wat. Werk ik een huwelijkkeppel met Urkers. Die echte naam van hun, ik had er nooit wist. Zilvervisje. Ja,
Ja, jongen, we visje. Nou, dan gaan we door de keuken. Hè? Het is, ja, bedenk me wat. Dus, ja. Blitz. Never surrender. Never surrender. Ja. 1 minuut en 28 tellen. Ja, ik mocht hem toch 4 wien leveren. Ik denk, ik doe 6, want dit wordt maar 1 minuut. En futje. Ja. En wat is het verhaal van dit nummer? Dit is echt van op het moment van dat de punkgang hoe in de ooi, in een hele skinhead-beweging. En iedereen denkt van skinheads, dat ben Riokse meesten. Nee jongens, vanuit Engeland is er echt die skinhead-beweging kwam uit de ska en uit de working class. En dit weer een band met 2 punkers en 2 skinheads. Dit weer voor mij de topband. Wat ik nou met Crown Court had. Om het even terug te lopen. Ik denk van, toen de Blitz, no Crown Court, ben we 40 keer verder. Ja, dit is mijn live song. Dank u wel. Alsjeblieft.